we zijn hier in Zepperen. Sint Aloysius, wij hebben vandaag Bloesem Jogging. Die start zo meteen. Vandaag is het specifiek voor joggers, dus voor lopers. Er wordt gelopen 5 kilometer, 10 kilometer, 15 kilometer. Eén groot parcours met verschillende afstanden, helemaal bewegwijzer. Hopelijk een beetje zon straks, maar komt wel in orde. Niet verschrikken of verschieten. De mannen. Wij organiseren al 10 jaar nu de Bloesemring. De Bloesemring is wandelen en fietsen. En wij hadden het idee om dit jaar ook voor de lopers iets te doen. En daarom doen we nu in samenwerking met TACT, de Sint-Truidense Atletiekvereniging, doen wij ook een loopevenement. En de bedoeling is om dat volgend jaar te kijken of we dat op één datum kunnen krijgen, zodanig dat zowel wandelen, lopen als fietsen op hetzelfde moment kan. We hebben mooie natuur, we hebben mooi weer. Er is niks zo mooi als wandelen, fietsen en ook lopen in de mooie natuur. Het zijn mooie paadjes, het is tussen het groen. Het is echt een prachtige omgeving om te lopen en te wandelen. Ja, die fruitplantages en de vergezichten, dat is leuk. Ik vond het super. Ja, het was heel mooi. Het was de eerste keer en voor herhaling vatbaar. Er gaat niks boven lopen in de natuur. Hè. Dus, Wij lopen ons vandaag ook bijna letterlijk warm voor onze activiteit van volgende week zondag. Nu zondag, 21 april. En dan is het echt wandelen, fietsen voor het goede doel. Tegen dan zal er waarschijnlijk bloesem zijn in de Bloesempark.